Tik. Nou, vooruit dan maar. Wat is er lief? Waar is de klok? Wie? Tik. De boter met de pindakaas. Geen idee. Klok is dood. De pindakaas heeft toch nieuwe kracht gegeven. Klok is nu wel opgestoken. Preseert plan. Wat moeten we doen? Het enige wat we kunnen doen. Nee. Het is wel waar. Plop. Ga weg. Wat doe je nou? We willen leven met pindakaas. En kaas. Maar gewone kaas op het menu. Niet pindakaas. Pindakaas is goed. Precies. Heeft het geholpen? Het is helemaal voor niks geweest. Shit. Wees niet. Ik ben Jan en ik kom jullie redden. Ja zeg, dat was maar wat. Ja, zeker.